Van een kruisboog tot een kurkentrekker en van alles daartussenin. De politie heeft een hele reeks wapens in beslag genomen. Dat deden ze tijdens het preventief fouilleren in Vlissingen. En verder in deze uitzending. Wel of niet opdracht gegeven om te schieten. Een enorme gift voor de stoomtrein. Goedenavond. Sinds 7 weken mag de politie preventief fouilleren in Vlissingen na een hele reeks schietincidenten in de stad. Er zijn in die tijd 600 mensen gecontroleerd en dat heeft een hele trits wapens opgeleverd. Een hamer, een kruisboog, een kurkentrekker en een halve schaar. Er is van alles aangetroffen tijdens het preventief fouilleren. Het ging voornamelijk om steekwapens, maar er zaten ook 2 vuurwapens tussen. En de politie is blij dat die van de straat zijn. Het zijn wel een imitatiewapen en een alarmpistool. Maar daar zijn we in ieder geval heel blij mee dat we die uit de markt hebben weten te halen. In totaal zijn er 64 illegale spullen gevonden. Bij 12 controles, als je ziet wat we allemaal nu meegenomen hebben, in beslag genomen hebben, dat is toch heel veel. Volgens de politie zijn de meeste inwoners van Vlissingen blij met de strenge maatregelen en zijn de reacties op het fouilleren over het algemeen goed. Een enkeling die reageert niet fijn, maar het merendeel wel. En wat ik vooral belangrijk vind is, we zijn nu meer in gesprek met de Vlissingers. En die geven echt aan dat dit heel fijn is dat we dit doen. En uiteindelijk moet het leiden natuurlijk tot toch een betere gevoel van veiligheid in Vlissingen. Of dat veiligheidsgevoel al is verhoogd, durft Don nog niet te zeggen. Het preventief fouilleren gaat in ieder geval door tot en met half maart. Bij het gerechtshof in Den Bosch stonden vandaag de verdachten van de moord op Onur Baglan terecht. De 24-jarige man uit Goes werd doodgeschoten op een parkeerplaats na ruzie over pikante foto's van ex-vriendinnen. Het Openbaar Ministerie eiste vandaag in hoger beroep gevangenisstraffen van 15 jaar tegen de 2 Middelburgse verdachten. Op 27 januari 2022 gaat het mis in het sportpark van Goes. Onur heeft daar met de jongste verdachte afgesproken om een ruzie uit te praten. Maar in plaats van een oplossing escaleert de ruzie juist en vallen er klappen. De oudste verdachte haalt daarna een pistool tevoorschijn. Hij verklaart dat hij uit blinde paniek schiet, maar raakt Onur in zijn rug en hals. De 2 mannen gaan er vandoor. Onur wordt door zijn vrienden zwaar gewond naar het ziekenhuis gebracht, waar hij overlijdt. De 2 verdachten worden in de weken en maanden daarna aangehouden. In mei vorig jaar veroordeelt de rechtbank in Middelburg de 2 mannen tot 15 jaar cel. Dat is 3 jaar hoger dan de eis van het OM. Rick Bolt heeft de zaak gevolgd bij het Hof in Den Bosch. Rick, de verdachten waren in beroep gegaan tegen die uitspraak van de rechtbank. Waarom? Ja, de vraag was vooral of de jongere verdachte, die dus ruzie had met Onur, opdracht heeft gegeven aan de oudere verdachte om te schieten. Als dat niet het geval is, dan blijft er tegen hem eigenlijk niet zoveel over. Dan heeft hij alleen een keertje een vechtpartij gehad met Onur en dat is het dan wel. Zijn advocaat zei vandaag ook nog, ja, hij is eigenlijk in de val gelokt door Onur. Die had het doel van tevoren om hem wat aan te doen. De oudere verdachte die geeft toe dat hij heeft geschoten, maar zegt hij, ja, dat deed ik helemaal alleen. Ik heb geen opdracht gegeven en dan is er geen sprake van medeplegen, wat in zijn voordeel kan werken wat de straf betreft. De rechtbank oordeelde vorig jaar dat er op basis van de getuigen wel degelijk opdracht was gegeven en dat dus ook de jongere verdachte schuldig was aan de dood van Onur. Ja, en nu is dus 15 jaar geëist. Dat is meer dan het OM vorige keer eiste. Hoe kwam de advocaat-generaal tot deze eis? Ja, de advocaat-generaal vraagt aan het Hof om de uitspraak van de rechtbank in Middelburg te bevestigen. Ze hinten er zelfs nog heel even op dat het er volgens haar op lijkt dat er zelfs een plan was bij de verdachte om Onur iets aan te doen. Dat er sprake zou zijn van moord dus, van voorbedachte raden. Uiteindelijk zegt ze, ja, daarvoor kan ik niet genoeg bewijs vinden, maar dus daarom gaat ze niet uit van moord, maar gaat ze uit van doodslag. Was er ook familie van Onur aanwezig? Ja, die was aanwezig en voor hem was het ook opnieuw een zware dag. Ze werden natuurlijk ook weer opnieuw geconfronteerd met de beschuldigingen dat Onur juist mensen in de val zou hebben gelukt.
Ze hebben er vertrouwen in dat de rechters goed hun werk gaan doen en zijn blij met de eis. Maar ze moeten nog wel even wachten op de uitspraak. Die komt over 2 weken op 13 november. Dankjewel, Rick. De massale sterfte van kreeften in de Oosterschelde komt niet door staalslakken. Wat wel de oorzaak is, blijft nog onduidelijk. Sinds een jaar wemelt het van de dode en zieke kreeften die als zombies in de Oosterschelde ronddwalen. Bij het NIOS in Ierseke proberen ze de oorzaak te achterhalen. Dat doen ze door gezonde kreeften uit de Grevelingen te vergelijken met de zieke kreeften. Onderzoekers vonden geen verhoogde waarden van ziektes, bacteriën en metalen. Dus de staalslak, die als dijkbedekker wordt gebruikt, lijkt niet de boosdoener. Niet direct in ieder geval. Want we zouden, als je inderdaad uitloging hebt van metalen, dan zou je die verwachten terug te vinden in de kreeft. En dat zien we eigenlijk niet. Verder onderzoek is nu dus nodig. En daarbij zal ook gekeken worden naar de onverklaarbare mosselsterfte. Het Nederlands elftal dat zich voorbereidt op het WK 2026 in Zeeland. Het zou zomaar kunnen als het aan de provincie ligt. De KNVB is op zoek naar een nieuwe plek voor de campus. En dat zou volgens gedeputeerde Johannes de Bad prima hier kunnen. Ja, we hebben ruimte. We hebben plekken, denk ik, waar zowel het sportgedeelte, het voetbal, als het zorggedeelte, als het hele welzijnsdeel, dus bijvoorbeeld hotelaccommodatie, congreslocatie, waar dat echt wel zou kunnen passen. Dus als het dan ergens moet, elders in Nederland, nou ja, kom dan maar naar Zeeland. De KNVB heeft geïnteresseerde gemeentes opgeroepen een plan bij hen in te dienen. Zelf gaat de provincie binnenkort met de voetbalbond om de tafel om te kijken hoe serieus de verhuisplannen zijn. Als ze het echt willen, ja, dan gaan we daar serieus naar kijken. Want ook bijvoorbeeld voor een JVOZ kan dat natuurlijk een kans zijn op dat moment. Dus er zijn best wel voor verschillende partijen kansen. Het is nu nog veel te vroeg om een locatie te noemen, want dan begint er van alles te spelen wat je nu nog niet wilt. Maar dat het in Zeeland zou kunnen passen, daar ben ik van overtuigd. De ZB, Bibliotheek van Zeeland, zal maatregelen moeten nemen als de geplande btw-verhoging van het kabinet op boeken doorgaat. Plannen om het lezen onder jongeren te bevorderen moeten dan de ijskast in en de prijs van abonnementen gaat misschien omhoog. In de ZB merken ze ook dat steeds meer jongeren en jongvolwassenen minder lezen. De bibliotheek had daarom het plan om de abonnementen van 18 tot 30 jaar gratis te maken. Voor de jeugd is dat al zo. En het plan was ook om de boetes voor het te laat inleveren van boeken te schrappen. Alles om de jeugd weer aan het lezen te krijgen. Maar die plannen staan door de verhoging van de BTW nu op losse schroeven. Ja, dat wordt lastig. Wij moeten echt gaan bekijken of we die plannen wel door kunnen zetten. Het Rijk zegt aan de ene kant van, er mag geld bij. We krijgen ook geld voor allerlei cursussen om mensen met de e-overheid bekend te maken en dat soort dingen, informatieloketten. En anderzijds zegt het Rijk, mensen moeten voor een abonnement meer gaan betalen. Dus dat is heel onverkwikkelijk eigenlijk. Daar zijn we niet blij mee. Als de plannen van het kabinet worden doorgevoerd, kan het zomaar zijn dat het huren van zo'n boek gemiddeld met €6 per jaar aan kosten omhoog gaat. En wat vinden de bezoekers daarvan? Nou, geen beste zaak natuurlijk, want het is iets wat voor iedereen toegankelijk is en ook moet blijven. Dat ze wat geld zoeken, maar ik vind het wel weer jammer dat ze dat weer in dit geval bij de boeken zoeken. Lezen is toch al een ondergeschoven kindje in Nederland, dus elke verhoging is niet goed. Ik merk eigenlijk in mijn omgeving dat sowieso best wel weinig mensen naar de bibliotheek gaan. En als de kosten nog hoger worden, dan zal het zeker niet toenemen, het bibliotheekbezoek. Dat houdt ook de bibliotheek bezig. Er wordt rekening mee gehouden dat er bij de verhoging van abonnementen minder bezoekers zullen komen. Of de prijsverhoging er inderdaad aan zit te komen, is nog niet duidelijk. Als het allemaal doorgaat, dan moeten we de keuze maken of we rekenen het door aan de klant, waardoor het dus echt duurder wordt. Of we zeggen van we nemen het voor eigen rekening, maar dat betekent dat we minder boeken kunnen kopen, of minder personeel, of minder activiteiten kunnen organiseren. Dus dat wordt een lastige keuze. Die keuze hebben we overigens nog niet gemaakt. Dat gaan we doen nog. Is dat iets voor u om dan na te denken over het abonnement of slikt u die verhoging? Ik slik die verhoging. Dat maakt, het is jammer, maar dat maakt voor mij, nee. Daar ga ik niet voor weg. Maar als het nou echt een forse verhoging is van het abonnement, dan zou ik het misschien wel overwegen om het stop te zetten. Ik woon in een dorp,
Dus ik fiets altijd naar Middelburg toe en dan staat eigenlijk altijd wel een bezoek aan de bibliotheek op het lijstje van wat ik wil doen in de stad. En dat moet mogelijk blijven voor iedereen? Ja, vind ik wel, ja. Een grote verrassing vandaag voor de mensen van de stoomtrein Goes-Borselen. Die dromen al jaren van het opbouwen van een historische fabriekshal op het terrein. Die moet dan dienen als museum voor gerestaureerde treinen. Het blijft niet langer bij dromen, het kan nu werkelijkheid worden dankzij een grote donatie. Zo, 6,75. Geweldig, super, dankjewel. Fantastisch. Alsjeblieft. We zijn al jaren bezig met een heel projectteam om dit voor te bereiden en daar gaat eigenlijk alle aandacht en alle focus op. Dus met name op de inhoud en de techniek en dat zo'n bedrag dan ineens binnenkomt, dat is gewoon super gaaf. Ja, we zijn even stil van. De oude hal ligt al jaren in stukken op het terrein. De hal is in 1916 gebouwd in Rotterdam en werd gebruikt als werkplaats en tramremise. In 2017 werd het afgebroken. Het museum in Goes is al 8 jaar bezig om de financiën rond te krijgen. Met de €675.000 van de Vriendenloterij kan de bouw beginnen. En waar we nu mee kunnen beginnen is die spanten weer omhoog trekken en de treinenfabriek winterwater dichtmaken. Dus echt bouwen? Echt gaan bouwen, ja. Dus de heipalen kunnen de grond in. Naar verwachting gebeurt dat eind volgend jaar. Begin 2026 moet de Rotterdamse hal dan weer helemaal overeind staan, maar dan dus in Goes. Er was vooral veel bewolking vandaag. Wie geluk had, zag nog even de zon. Het werd 15 graden. Vanavond en vannacht wordt het mistig en dat blijft morgen lang hangen. Het wordt iets koeler dan vandaag. En dit was Zeeland Nu. Hou de website of app in de gaten voor het laatste Zeeuwse nieuws. En daar vind je nu ook een verhaal over waarom apotheekmedewerkers morgen staken in Zeeland. Fijne avond.